Je bent hier samen met Jassin, de lid van het leger. Hallo. Hallo. Hoi. Nou, we zullen even de stad doorzoeken, want natuurlijk, ik ga even een paar fitheid potions pakken. Wacht even. Waar zitten die dingen? Ja, gewoon. Oh. Ja, ach, ik ga even die betere pakken, want dan. Waar is dat dan? Is daar beter? Ja, dat je langer kan sprinten, zeg maar. Oh, dat is wat je. Nog niemand heeft nog zo'n record gehaald. Valt me echt tegen. Want het leger is nog wel groot. Maar niemand heeft nog een record gehaald. Dus, ja. Heb je ook een paar van deze dingen? Oh ja, deze. En deze weer. Je hebt dat eigenlijk straks, ja. Oh my god. Ja. Niet met wapens lopen, want dat ziet een beetje raar uit. Ja. Wacht, kom eens naast me staan. Kijken. Dan gaan we wat vinden. Ja. En de pearl. Oh, de deur is nog steeds open. Oh, wow. Maak maar de deur dicht en de pearl. Ja, en de pearl. Hop. Ja. Is goed. Nou. Hé, hey, wat voor wie is dat huis daar zo? Wat huis dat? Weet ik niet. Wacht, ik denk niet op. Yo, Cas. Yo, Jassin. Hallo. Wat doen jullie hier? Oh, we zitten een beetje. Om te kijken. Hey, kijk. Ik heb een mooi huis, hè. Oh, dit is van jou. Ja. Nou, oké. Mooi. Wie is dat dan? Goeie rondleiding. Is dat ook een soldaat? Ja, hallo, dat is zo Amsterdam. Ben jij ook een soldaat? Ja. Waar heb je dan... Ja, ik vroeg me ook al af aan die een elytra draagt. Oh ja, ja, die draag ik soms om even rond te vliegen. Maar in de stad en als soldaat mag hij. Oh ja, ja, ik had hem aangenomen. Hij wou zeg maar zo'n iemand zijn die dan soms even rondvliegt mijn elytra. Maar Cas, wil je een rondleiding? Oké. Kijk, ik laat je eerst wel eventjes een rondleiding door de kelder. Kijk. Beetje klein, maar... Nou ja, mijn huis bij mijn garage is iets groter. Ja. Eigenlijk veel groter. Dan gaan we hier lekker mijn huisje in. Knus en tuus. Hier is mijn mooie zwembad. En goud. Waar ging ik even mijn duikersarmen aan. Oh, jij bent ook de baas van het leger. Oh, ik vind het altijd lekker zitten in zo'n duikersarm. Het zit altijd weer lekker. Dit is natuurlijk voor de marine, dit armer. Inderdaad. Ik ga lekker in de stad rondkijken. Ik ga naar het legerbaas. Ja. Oh, wacht, ik moet even mijn armen even goed zetten. Kan iemand de deur open voor het legerbaas is? Ik kom zo aan. Kijk. Hier zo is nog een setje duikersarmen. Mooi. Maar je moet echt naar legerbaas toe. Hier een balkonnetje. Ja, wacht, ik weet hoe. Daar kan je het beste vier hier doen. Via mijn balkon en dan zo.
ik ga. Kijk, ik ben er. Ga dat dan ook maar doen, als dat mag. Zo. Nee, je maakt de deur open. Ik heb de deur open gedaan, maar er staat niemand voor. Oh. Naar Elita. Waar ben je? Ja, ik loop er nu naartoe. Sorry. Hoi. Wat is er gebeurd? Wat fit uit het pak? Doe je Elytra uit? Elytra is verboden hier. Dat weet je zelf toch ook? Ja, moet ik wel Elytra ook uit doen? Ja, je soldatenarmen. Ja. Ik heb geen soldatenarmen. Ik zat per ongeluk op mijn kant. Kijk hem. Hé, maar ik had toen nog wat tanks en zo voor de legerbaas geregeld. Ik weet niet of je ze al hebt gezien. Kijk, ik had een onderzeeër, twee tanks. Ik heb natuurlijk een eigen tank genomen. En ik had er eentje voor jou besteld nog. En nog een paar turrets. En een slotta. Ik wil even kijken wat aan de binnenkant van mijn tank zit. Ben je benieuwd naar? Ik ga op mijn tank. Oh. Ja, oké. Ik vind hem mooi. Wacht, ik wil eigenlijk ook al zien wat ze bij jou in de tank hebben gedaan. Ik zit nu in mijn tank, maar... Ik ga ook kijken in jouw tank. Oh ja, mijn tank is wel mooi. Wel grappig. Maar je bent... Oh. Nee, die kan wel dicht, joh. Kijk. Wacht, maar aan de binnenkant van de onderzeeër is het ook wel mooi, hoor. Maar nee, jongens, nu is het traintijd, hop hop. Iedereen naar het trainingskamp. Gelukkig dat... Ja, ik hoef niet te trainen, ik zit niet bij het leger. Hop. Hey, safe. Nu naar het legerkamp. Het is trainingtijd. Wat zei u? Het is training tijd. Op. Hoe laat is het dan? Nou, volgens mij het midden van de dag. Loop op. De zon is welkant de zon. Dat boeit me nu niet, maar... Vindt je gaat alles... Je gaat alle twee parcours doen. Die fit-out is denk ik wel beter dan daarachter. Och nee, die daarachter heeft betere fit-out qua snelheid. Maar niet langer. Jawel, daar is die kracht 2. Ja, maar niet, duurt zeg maar, dan gaat er sneller op. Ik stik! Ik stik! Ik stik! Trek me naar beneden. Je moet die dingen niet aanraken, daarvoor heb ik ze. Ik kan het in mijn... Ik kan er een beetje tegen. Hey! Let je nou op de les, nu? Ja, maar ik ben niet eens een soldaat, dus. Maar je gaat wel luisteren. Au, mijn voet! Mijn voet zit vast. Oh. Ik ben losgekomen. Ja, maar ik ben minister van Defensie, dus ik ben hier de baas. Maar ik als generaal, kom op jongens, jullie kunnen je record verbreken toch één keer, of niet? Zo slom zijn jullie toch niet? Laat je eens zien. 12 en een half. Oh, ik ook. Oh, mijn record was ooit een keer 12. Nee. Ik snap niet hoe soldaten dit record wel kunnen halen. Ah, ik zit weer vast. Help, ik kan met mijn voet vast.
Help. Mijn voet hangt vast. Oh my god. Is het omgekeerd? Ik kan ja, je omdat mijn voet vasthangt. Au. Dat was een harde val. Maar wees blij dat je in het water bent. Auw, ik zit weer vast met mijn voeten. Kan je me komen helpen? Ja, wacht. Ik kan je nu niet helpen. Je moet zelf allemaal... Auw. Ik ben weer op mijn hoofd gevallen. Wat is er met nou met jou? Hè? Is dit zo moeilijk? Nee, maar ik kom het ook vast aan. Auw. Ik hang weer vast. God spin. Dan weer vast. Wat doe je de hele tijd? Misschien ben je wel de baas, maar je lukt je niet eens om één sprong te halen hier. Waarom dat nooit hier ben? Wat zegt hij dan? Zo mag ik het horen. Vaak trainen. Oh, oh, oh. Mijn god. Maar hoe komen jullie eigenlijk aan de vliegende blokken? Nee, dit is gewoon staan met pilaren hoor. Oh mijn god. Oh, zijn het dan glaspilaren die eronder staan? Je ziet toch wel pilaren? Ja, maar bij dat eerste parcours zit al van die glaspilaren onder die je niet kan zien ofzo. Ja. Ik heb het gehaald binnen 1 minuut. Ik weet niet binnen hoeveel minuten ik het dadelijk haal. Ik zit hier te wachten. Eindelijk. Oké, trainingtijd is voorbij. Alleen hier is een record van. Oké, burgemeester. Laat eens dat zien. Wat? Ja, hij gaat achter dat schildje staan van jou. En ik ga hier staan en de hele tijd die pijlen ontwijken. En ik ga kijken of jij één iets of... Je kan vijf keer schieten op mij of ja... Je moet gewoon een sniperrifle. Kijk, sniperrifle. Dat boeit me niks, dat is goed. Ja. Moet je niet zo gaan rennen. Kutsel. Bijna. Ja, niet zo ver weg gaan, anders is het echt onmogelijk. Ja hoor, daar had ik je. Nee. Ik hoorde echt. Kijk.
Nog een keer. Hey, ik hou alles tegen die, dat jij schiet. Ja, maar ik raak ze. Ik hoor... Maar er gebeurt niks. Hé, hey, stop. Kijk, stop. Oh, hé. Hey. Ik moet ze dadelijk wel weer naar de makerij. Oh ja. Zo, hier. Pak dit maar. Pak die pickaxe. Mag ik nog een pickaxe? Oké. Thanks. Hey, ik vind het wel een beetje gevaarlijk daar, want jullie hebben daar olie. Wauw, ja nee, dat is gewoon geen olie, dat is gewoon... Daar kan je gewoon fakkels mee maken, dus eigenlijk is het niet zo gevaarlijk. Ik heb toch niet dat je het voor heel veel kon verkopen. Ja. Dus. Ik heb alles gehakt. Zo. Ik zit vast. Waar? Ben we vergeten. Waar ben je dan? In Turkije. Nee, ik meen het. Milano Gamer, waarom ben je de live video geliefd? Hoezo moet je? Jij moest uitdoen. Wat nou? Run, baby. Ja, oké. Okay. Maar ik ben natuurlijk helemaal live. En ik laat je zien. Natuurlijk, ik ken je zijn een pro vlieger. Wat laat je precies zien? Met een Elytra. Wat ben je? Ergens in de lucht. No-scope. En we gaan door die tunnel heen vliegen daar, mensen. Tot het einde. Je moet even inkomen. Als we anders ons echte skills gaan doen, je weet wel helemaal van een wasteland. Helemaal van een wasteland, weet je nog? Ja. Maar wel een survival. Ja. 3, 2, 1. Maar nee, ik ging te laat. Ze gaan me niet meer halen. Ja, ik ging ook te laat. Ik kan het ook niet meer halen. Nee, ik moet weer inkomen. Ja, maar kijk, ik sprong te laat. Zullen we anders helemaal aan de andere kant van deze tent? In die andere hoek proberen. Ja, oké.
tel af. Kom, op dezelfde hoogte. 3, 2, 1. Ik zie Malibu al. Maar ik ben iets te hoog. Ik moet omlaag. Kutzooi. Ik kwam tegen die rand aan. Oh! Ik heb het gehaald! Ja, maar ik kwam tegen die rand aan. En nu weer terug! Yes, ik heb het teruggehaald! Ik kom gehaald, heen en weer! Wat een pro! Nou, maar ik moet opnieuw proberen, omdat ik kwam tegen die rand aan. Je moet heen en terug door die tunnel, oké? Dat lukte mij. Ik ga even verder omhoog. Weer in dezelfde hoek proberen. Kijk hier zo, oké, kom op. 3, 2, 1. Zit je achter me? Ja. Ik zie Malibu. Nee. Wow. Oh. Bijna. Wat? Waar sloeg je mij? Nee, jij sloeg mij. Oh ja, dan krijg je door. Ik ga even mijn pickaxe terugleggen. Go. Maar ik heb het gehaald. Nee, maar je viel gewoon heel ver naar voren. Dat is gewoon cheat. Ik heb het wel gehaald, want ik ben niet gaan lopen. Helemaal wel. Ik zag jou een stukje dan... Ja, maar dat deed ik niet. Dat deed de game automatisch. Ja, dus dat telt niet. Zelfs deed ik niet. Ik ben nu boven de wolken, dus ik kan... Maar ik ga al. Ik ben aan het gaan. Ik zie jou daar zo in de vette. En je moet verder naar onder. Wow. Wat is dit? Ik vloog tegen de bovenkant van Mario of van die tunnel. Ja, maar ik vloog tegen de bovenkant van die tunnel en ik stopte ineens. Oh my god, ik heb het gehaald. Ik kom vanaf hier, want ik vloog tegen de bovenkant van die tunnel en in één keer stopte die. Dat is toch niet logisch? Ja, wat is dit? Ik ga het opnieuw proberen. Vanaf daar kan je het zelfs niet halen, man. Ja, maar toen straks had ik het wel gehaald. Ja, toen straks, hè. Toen straks. Ja, maar ik vlieg tegen die bovenkant aan en dan ga ik in één keer stilstaan. Dat is toch raar? Oké, op dezelfde hoogte staan. Stop. 3, 2, 1. Nee! Wat? Wat? Hoe zou je dat weg? Stop! Stop, Jens. Niet grieven. Maar door dat kan je het niet halen. Zal ik je het wat even laten zien? Volgens mij ben je gewoon een noob. Ja, maar door dat ding kan ik het niet halen. Maar nu heb je gekriept en dat is niet leuk. Want ik heb daar heel veel aan werk aan bestoken. Nou, mijn vrienden. En in zo'n bal? Nee. Deze hele fucking lege baas. En jij hebt niks gedaan. Ik heb geholpen met die vloer helemaal. Uit te hakken. Bijna niks. Nou, ik had wel best veel, hoor. Ja. Echt waar. Alleen je vloer, hè? Dat is veel. Inderdaad, echt.
Ik heb het gehaald. Ja, maar ik ging van zo'n korte afstand. En daardoor kwam dat. En ik ging TP naar jou en toen vloog ik pas. Ja, zullen we dat doen? Jij gaat naar zo'n stuk en dat TP ik in één keer naar jou. Oké. Oké. Ik ga. Right now. Oké. What the fuck? Wat is er? Je ziet er graag uit als ik achter me kijk. Kut. Kinetische energie. Kas, kijk wat er staat. Huh? Dat hebben we nog nooit meegemaakt. Lol. Hoe komt dat? Echt zo. Net. Ervaren kinetische energie. Volgens mij moet jij gewoon. Gewoon vliegen en daarna ga TP ik naar jou en dan staat. Dan ben ik in één keer dood. Ja, blijf toch eens naar mij TP'en. Dat is ja, maar jij moet ook met je Elytra vliegen, hè? Ja, maar jij moet ook met je Elytra gaan vliegen, Kas. Oh ja, maar dan moet je wel tegen iets aanbeuken, hè? Dat je doodgaat. Ik heb tegen die les mijn armen beschadigd wordt. Tegen die logo. Maar dan moet je gewoon alleen gewoon een andere Elytra aandoen, toch? Dat ga ik even doen. En geen armor aandoen. Ja, maar ik moet eventjes dit herstellen, want het is bijna kapot. Laat. Gewoon eerst één keer proberen. Maar ik moet het even herstellen, omdat het bijna kapot is. Je kunt het toch eerst die ene ding doen. Wil jij voor diamonds neerzetten? Waar? Gewoon hier, bij die mineplek. Ja, waar gaan we maar van? Geen eigen moment. Zo. Slipstream it with, yeah, that shit is amazing. Exotic support, yeah, oh. My first fry. Kas, ik ga het nu doen, hè? Oké. Sleep. Maar jij moet ook met je Elytra vliegen, want anders werkt het niet. 3, 2, 1, go! Yes! Je moet wel tegen die logo aanbeuken, hè? Wauw, ik zet echt die logo en dan buk ergens anders tegenaan. Ja, ik probeer ook tegen die logo. Kas, wil je dan dat ik tegen die logo aanvlieg? Ja. Go. Dat zit er. Ja. Lucas. 3, 2, 1, go. Maar kut, zo. Ja, ik zei tegen die logo. Ja, maar ik ging per ongeluk tegen die logo. Ik zei tegen die training logo ding. En vooral. Pim pam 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 pam. Wee!
er stond gewoon Vendentebal kwam daar neer. Maar hoe kwam dat dan bij jou dat iets anders stond? Weet je dat? Speel nu nog een keer naar mij. Nee, ik heb mijn zwaard laten droppen. Ben je nog dood of? Ja, maar ik heb mijn zwaard ergens laten betroppen. Ik heb per ongeluk op... Waarom noob? Nee. Je laat zijn zwaard laten droppen. Onder noobs, nee. Maar je hebt het toch wel opgenomen? Ja. Gelukkig. Ja, maar what the fuck, waar staat die honden zwaard? Wat was het van zwaard? Een diamond sword. Don't miss it. 34 katana, 34 XP. Nee. Er stond don't mess with me. Maar wat, waar staat hij nu? Oh, dat zwaard. Ah, dat heb ik niet. Daar heb je me mee gekild. Maar waar staat hij? Die zwaar heb ik ook weer niet voor niks gemaakt. Ik ging hier zo en toen viel ik hem erop, maar... Waarom staat hij hier dan niet? En hier liet ik hem droppen. Oh wauw, en ik breek ook alles. Ik zal een bordje. Oh, oh. Ja, vreselijk. Hey, wist je dat Tom's best met die sterker is dan de katana 34 XP? Oh, kijk, wil je alsjeblieft terugkijken naar de video? Waar stond hij? Hij lag gewoon letterlijk hier. Oh, die vieze kijker, fuck you Milano, hij zei dat hij bij Jens in huis zat. Mam, hoe kan hij dan zo ver komen? Ja. Nou, ik ga dat in ieder geval nooit meer doen. Mensen, kijk mijn pro skills. Oei! Pinball, corn, oh, win that. Save. Fuck you. No way. Nou mensen. Bedankt voor het kijken. Vonden jullie het leuk? Doe dan een blauw duimpje omhoog. En abonneer op NL of Katte Games YouTube. Wie gast daar? En ik zie jullie... Later.